Met nog een jongen, die kom ik hier. Met nog een jongen, ticket, ey, jij. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het dier, zij zien het niet weer. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het dier, zij zien het niet weer. En vier. Ik was hier die oorlog in Anakanheid. Is maar niet mijn lieve wat ik terugkijk. Maar dit is gek, om te kijken hoe dit aan die vloer kan lijken. Voor mij die streel verkleed. Loop laat in die nacht in Pakia. Hey, mijn vraag is ik kreeg. Die wat ik jou giet, wat die wat ziet. Zonder jullie zo is die kunst, we maken die. Maar niet zetten was zo schrik, die daar die. Yo, die Dame wat gebier, maak je hart zier. Wat wie gaan het dier, zij zien het niet weer. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Wat wie gaan het dier, zij zien het niet weer. Ze lezen boek dat het gebier, ah yeah. Ze horen op die nieuws dat het gebier, ah yeah. Wat wie gaan het dier, wat wie gaan het dier, ah yeah. Die lieve is voor prioriteiten, feiten. Wat geschreven wordt in mensen, willen ontweten. Wees over zeker, zo zij moeten naar kijken. Vaniteiten is de weg, om te kijken voor een week. Als mensen zeggen dat ik woon, dan is het zeker. Zoals die lieve, die beter vandaag. En mij ze zeggen, joh, ze verwacht. Wat moet ze maken, moet ze vastspelen. Of moet ze lachen, kan ze nog een dode nacht. Wat ze daar kunnen winnen, draag. Dan zijn ze ja, zo schiepen, die komen in de baba en de macht. Maar een paar worry, hulle ziek. Want ze bleef weg, in jouw wist, want ze weet, die familie gaan kala. En zo zijn ze niet toen bala. Dus het jou in die zona langa. En die sjellen, dat je het s'nachts op jellen. Wat hun noemen zijn goed is al wees. Na een paar jaar gaan ze terug naar jouw huis. En die wereld is gechanged en alles gestreeld rondom jou in nou. Het is zo lijkt die wat streek over het touw. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het hier, zij zien het niet weer. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het hier, zij zien het niet weer. Ze lezen boek in het gebier, ah yeah. Ah yeah. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het hier, zij zien het niet weer. Ze lezen boek in het gebier. Ja, dus ik ben woorden draaien om mijn jatten. Ik spits me naar binnen en blij. Wie tik die waar, gaat die wind mee waar. Dat ik draai, om mijn gedachten te zaaien. Hoe die jonge land, wat is er gekomen? Ik word in reus aan, van een klein kant. En dan zit op een dikke man. Producer met beats, met rijst, op een kassier, wat voor jullie. Voelen ze allemaal in het zak, willen van stress. En zo wat kan samen in de mist. En dan vergeet de rits van die mensen. Hoe vaak is die meiden zo spitsen? Zo is dat niet patiënten. Kijk van die naar klinieke pinten. Zo vandaag zo verdrinken. Maar wij was toen die klasse hier tinten. Maar een paar centen voor alle huisrenten. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het hier, zij zien het niet hier. Die Dame wat gebier, maak je hart zier. Maar wie gaan het hier, zij zien het niet hier. Ze lezen boek dat het gebier. Ze horen lezen het gebier. Maar wie gaan het hier, maar wie gaan het hier. Die kom ik al hier. Die kom ik hier. Wie gaan het hier, met die Dame wat gebier al hier. Die kom ik nou al hier. Met de handen hier, check uit, ja. Yo, ja, wat, als jullie nog niet. Yo, check het. Zo, check het, hey. Je zou op dat is de bekend ja, dat kan ze gewoon. Als ik iemand zonder lucht in Republic, ik weet dat ik begon met ja, zomaar raakstink. Dus ik wil het wat mist, ik kan niet, maar ze te lippen, heel wat plastic. Ik kan niet met bijna nooit zo is. Nee, bro, dat is aan, ga met je soul, with my spurs. Looking like me, zo'n van de leuk, I had it, maar out of control. Ja, wat? Ja, hoe laat is die nog? What is going on? Ik zeg mijn broer, dat is zorgen, dat wat ik in de vloer. Ik zei maar, ik kan het doen, en ik sta shoot, zo laat doen. Dan was hij het mee doen, die vaart moet er gaan doen. Ik was hier bang, in de rieten, zoals de mami. Gefeit voor mijn rechts, zoals Gandhi. En op mijn eigen papieren gestaan, mezelf als die gewoon. Als ze zijn Afrikanen in laken. Misschien, hoe kom je in mijn opblik in waar een loos, zoals elkaar wat drift. Als ik het dan licht het om mensen te doen, kan druk, yes, ja, de best. Gaan die pik, nee, was die bij jullie, toen gaan ik weg. Dus ik wat is verkeerd en wat is recht. Als ik hem draai, als ik er met boeien op de stapelberg met een kampik. Laat bij je hulp beheer, maar aan mijn mic zing. Als je
hoe je denkt, wie ik. Mijn glas en draden is gespannen, zo ik het als keer briefling. Die lachen dat van papier, ik bied dit om op. Zo zijn haar drijft voor koppels aan mijn motherboard. Als ik een connect met phone dan zoek ze internet. En dan van niet ik, met al mijn user data kabel werk ik bij hem. Super dik, je ziet aan, van ik en Susan waren zijn je system. Ik die strooi, Susan Lisa prooi betrapt. Want ik vertrap niet zie, net die way ik al aan me niet omslaan. Doe dat, ik doe dat, jij, ik doe dat voor die kaap. Ik doe dat, jij, ik doe dat laat ze praat. Ik doe dat, jij, ik doe dat voor die kaap. En ik doe dat, jij, zo wat van ze maakt. Ik doe dat, jij, ik doe dat voor die kaap. Ik doe dat, jij, ik doe dat laat ze praat. Ik doe dat, jij, ik doe dat voor die kaap. En ik doe dat, jij, zo wat van ze maakt. Wat wil ze maken, want ons doen het voor die kaap. Sunbird Park, wat wil ze maken? Yo, ons praat van MC. Check het uit, ik hype me niet op. Jullie waren niet raasje man, jullie moeten razen, jaren, hoe staan we? Jullie staan te razen, met die wat in gedachten zit. Op een brink van de macht, we staan in Ghana flink. Yo man, yo shit. Check het uit, yo. Dat is voor die kaap, check het. Dus ik kijk, hoe die vlaktes van ik kijk, wil ik mijn hand toe maken en het grijp. Zet vast, kloot in die krijmerij, hoe het onze gemeenschap weet. Allemaal is bang, ik wil die bierbak staan of weet. Wat die bullet wat op bij ons oren vleet. Zoals de laatste weet, kom Abraham in de kant uit zijn. Met een stap, om een zoek te klap naar jouw kant toe en oude straf en draf. Hij zo in die binnen zijn nou slaat, toen is de smokkel in de kaart te vat. Want als er een verkeer, dan gaat ze ook maar sap. 6 onder aan de gat, daar gaat ze liggen bij je braste salvio zee. Life it free, away. Wat gaan ze maken als dan met papier? Wat gaan ze maken, is ik een keer. Wat gaan ze maken? Je werkt op die rebelse hippie, om mij uit te krijgen, net zo independence ja, in mijn jalpie, dat ik nou hard op werk, om like rechter release voor distributie en alles, maar ook independent, draai maar om rechter goed is te doen, want ik like hier een zak op die dat is, maar ze wat ze zo goed is, dat die Kimberloon was like succesvol, maar die, het was like die prijs van die mensen wat allemaal niet gekomen in supported in. Dit is wat kracht gegeven in, wat was like supported van die mensen hier, alles like middelklaas en wat. Maar ik denk dat we alles al zo dat is wat elke dag is zo'n dag een type week. Maar dan rijdt het nog liever gekregen. En ik denk nou, na die bizar kan zal die mensen nog beter een man aankijken. Wat de man doen en de community wat de man wil. In de plek van die